Wonen jullie hier? Oh, oké, ik snap het. Dat maakt niet uit verder. Ik laat jullie Chimbeia horen. Jullie verstaan wel van piment, dus straks hebben we over Chimbeia. Chimbeia vind ik interessant omdat Chimbeia in zijn liedjes de kern van de Yuko-Soul raakt. Wat ik jullie ga... Oh, ik moet iets uitdelen. Wat ik ga vragen, dus eerst aan deze kant lezen. Het zijn twee kanten. De andere kant moet je nog niet aankomen, dus zet ik straks wanneer wel. Kunnen jullie doorgeven naar achteren? Zodat iedereen een blaadje mee kan doorgeven. Het gaat om tristesse dus. Dan gaan jullie daar naar luisteren. Ik heb het uitgetypt, want soms als je een liedje hoort voor het eerst, dan hoor je niet goed de woorden. Hè? En als het uitgetypt is, kan je meelezen en hopelijk blijft het beter hangen. Hebben jullie genoeg? Als het nog over is, krijg ik het nog van jullie. Jullie zijn ook gekomen. Goed zeg. Als het over is, krijg ik het nog van jullie. Zie je? Een beetje of helemaal? Oké. Dan hebben we meer. Wat weet ik nog? Een beetje? Niet zo goed. Oké, zijn jullie er klaar voor? Ja. Kunnen jullie nog naar iedereen even Chimbeia tekst? Ja? Pueblo di tanto pasenci, favor saminavo consenci. Da quanto mais vou posso soportar, di giuditera tanto pofta. Esta triste meta. Core che bestia maldito, che recubas capadille, lubida nos tuta cabrito, tuta cana manera carne. Esta triste meta. Visa mi cuate sin mía, visa mi quien aplante, un pueblo ribarudía sin esperanza de un delante. Esta triste meta. Llama turislan hermano, visa cunos tantiano, la gaturisla bati corsau y nos da queda boca callao. Esta triste meta. Si no sigue pidi limosna, cana pa' atrás no na frente, drumi veja la caliente, jamás nos bota independiente. Esta triste meta. Si porque vai pa' dilanti, anto caballero avanti, daqui con más botas peras, si vos sigui me botaera. Mi que volanta foi soño, mi que vos abri bobo, mi que vos vira consciente, corazón indepotente. Rudy. Alambre dulce. Que vai pa' dilanti, tanto caballero avanti,
Taki con más botas peras y vos y me cotajera. Mi que volanta foi sonho, mi que vos abribo, mi que vos vira consciente, con something en de potente, con something en de potente. Aquí te inducen ambiente, a sobra gente decente, con something en de potente. Aquí te inducen ambiente, a sobra gente decente. La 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 la, esta instrumental. La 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 la, esta instrumental. Tristeza heet het liedje. Wat hebben jullie opgepikt van wat de zanger Chimbeile ons wil vertellen met zijn compositie? Dat we daarvoor onze ogen sluiten eigenlijk. Dat we onze ogen sluiten voor onze eigen kwaliteiten. Passief? Ja, passief. We sluiten onze ogen voor onze kwaliteiten. We zien dat zelf niet. Oké. Ja. Wat betekent dat voor jou? Dat ik mijn ogen geopend heb. Dus ik zie mijn kwaliteiten. Jij ziet wel je Ja. kwaliteiten. Interessant. Nog meer. Wat heeft Chimbeile ons? Welke alinea, welke nummer heeft jou het meest aangesproken? Nummer 8. En waarom? En wat erin heeft jou aangesproken? Nummer 8 gaat llama tu isla hermano, bisa con antiano, laga tu isla bati corso y no que da boca callao. Wat heeft jou aangesproken in 8? Als je haar hebt laten zeggen, is het echt jouw mening of is het van haar? Dit heeft me uitgesproken misschien. Oh, oké. Wat heb jij opgepikt ervan? Betekent het voor jou? Nou, voor mij, ik voel dan bijvoorbeeld dat ik tekort krijg van wat ik op het einde kan krijgen. Dus waar ik bij nou zeg van ik ga niet, blijf ik daar niet, dan ga ik het ergens anders opzoeken, weet je. Ja. Jij hebt persoonlijk het gevoel dat je weinig mogelijkheden hebt op de eiland. Oké. En ben je daar nu mee bezig hier in Nederland? Ja, daar. Om je mogelijkheden Ja. te verbreiden? Ik kom er straks op terug, want we gaan straks op Wat wil ik? Hoe wil ik het en wie heb ik daarvoor nodig? Oké, wat, hoe, wie? Ja. Interessant. Heren, daarachter, wat hebben jullie? Oriente, Opie Innocente y duro para abrimente. En dus ik voel dan dat bijvoorbeeld op het eiland dat je vaak alles zo routine wordt en Ben je zitten, doosje? er zijn zoveel dingen die aangeboden kunnen worden op de wereld, die ook bijvoorbeeld op het eiland gedaan kunnen worden. En gewoon de mensen zijn niet open om dat te ontvangen, weet je. Ja, waar is hij verdrietig over? Ja, de situatie, laten we zeggen, dat mensen het niet inzien voor bijvoorbeeld talent of iets. Even interessant. Als je iets harder wilt praten, je zegt de situatie dat mensen dus niet zien wat voor talenten zijn. Ja, daar is hij heel erg verdrietig over. Ik ook hoor. De potentie is bijvoorbeeld, je hebt potentieel om profvoetballer te worden. Kwaliteit, je kan goed voetballen, wat hij net zei. Ja. Vaardigheden, je bent gespecialiseerd in vrije trappen, corners. Of je wordt getraind om dat te kunnen. Of beter te kunnen. Dat is de Ja. Nog niet.